Ai. Hallo? Is ek by die regte huis? Amanda Williams! Hier staan sy in the flesh. My sister! Jou vader! Kijk van jou! Amanda, van laat ons mekaar gezien, my sister. Fie, jy weet mos ek is die een met die memory. Dis presies 3 jaar en 7 maande gelede. Wara, nog steeds like an elephant. Yo. Met die memory. My sister, lekker moet zien. Kom, sy is ek bij moeg van al die vliegtuigen. Ek kry net gou my phone. Alright, Marina! Sy is op die paal, sy loop baie stadig. Marina! Ja, oma. Niet ja, oma niet. Hallo, mama. Kijk wie zie. Kijk wie zie, jou ma zie. Mijn zuster zie. Mami. Hey. Mijn vader is nog genoeg. Die lang begrafenisdrakjes. Marina, laat jou ma kom zitten. Oh, ze is moe gevliegd. En jij moet zeggen op je paal. Ik kijk naar jou en ik raak moe namens jou. Kom, zit. Vader. Oh. Mijn jenne. Sê my, hoe gaan dit met jou? Ag, soos mami kan sien is ek maar bietjie spekvet. En gesond en op die paal soos ouma mos Ek laat. kan so sien. Ja. Ek met jou, my suster. Huh? Hoe gaan dit met jou? Ach, wat? Het kan eens maar zeggen, mijn zuster nog zelf dik broken, getrouwd met niks. Hij denkt leer binnen. Hy nee, sis. Dit gaan maar elke dag so. Ja, wat? Worry, mijn zuster, ik wil niet die atmosfeer bederven, nie, maar ik kijk nu naar je zak wanneer we daar staan. Waarheen is je op pad met hem? Hy nee, sorry. Het ons aan die ooreengekom ek gaan so 'n paar dae bly hier so by jou nie? Dis vir 'n kuier. Veral nou dat my baby 'n baby kry. Ja, maar tussen al die baby's wil ik nog steeds weten, mijn zuster, hoe lang, want daar is ik meer naar blijzak en niet een keierzakje. Vir hoe lank kuier mami? Ek het gedink vir so 2 tot 3 weke my baby. Hey, ja, daar zit nou. Hoe nou sorry? Nee, mijn zuster, het gaat niet werken. 2 tot 3 weken is hopeloos te lang. Weet je, ons oorleef maar net, vraag je Marina. We suffering from day to day eating what we have. Maar het gaat maar moeilijk. Maar hou vast, moenie worry nie. Ach, ons vertrouw maar bij vader om zo dagelijks voor ons ietsie voor te zetten. Maar zo makkelijk. So. Dat is voor mij? Hij was nu nodig. Wat zal dat nou wees? Een brief van Oorsee. Jee. Hey! Amanda Williams, ik ken jou net zo, mijn zuster. Haast het nou. Hoor je maar, jij zit niet zo. Gaan kijken je broer achter, mooi schoenen gemaakt. Je maag blijven voor een maand. Is een maand uit. Ja? Hi, goeienaand, binnekant. Naand sal. Hi, naand, jong Zo, wat is meisie. oké? Wanneer kom loer het een beetje in? Hi, Sari. Je laat weer bij aan die eerst onze gast het gekomen. Wie ons, gast? Goeienaand. En mijn naam is Sylvia Jansen. En jouw zuster is van mijn zuster. So dat maakt van ons die 3 zusters. Drie daar is die fout. zusters. We blijven samen bij die 3. Daar is die fout, Sylvia. Mijn zuster is bij me, ons dus alleen, ons kennis ouders. Jij moet gaan, ons is bij hem. Ik zie je morgen ogen niet. Ik laat hem morgen. Goeienaand. Ah, zij. Nacht, Sylvia. Hi. Ek ken nie waar nie, maar sy laat my dink aan my 4 maande in Holland. Wat het dan in Holland gebeur mami? Net so mens geken. Besige buurvrou. Ten minste jou buurvrouw gewazen van Holland. Sylvia is net te hol zonder die land. Zij is mijn bezige buurvrouw elke dag. Oh, mijn zuster, jong, Amanda Williams. Bij welkom, mijn zuster. Ik kon niet wachten hier gekomen. Nou, het ek als gehoor. Holland. Ja. Hallo julle, so was hier van die Karoo. Dankie dat julle hierdie video gekyk het. Remember om te like, te comment, te share en te subscribe aan die channel.